Bij de ploeg van Rob Jacob zaten Mike Snoei en John Schuurhuizen weer op de bank. Was Ron van den Berg weer terug en stond Peter Houtman voor het eerst dit seizoen in de basis. Vurens, Sandel, bedoeling is Houtman, daar is Houtman en daar is 1-0. Peter Houtman. De bal komt tot rechts bij Gerald Sandel. En er komt een hele verre, hoge door de lucht heen. Die komt richting tweede paal. En hij kan erin klimmen en vervolgens de doelman passeren. Dat was à la Houtman, hè? Dat was een casie, hè, zo'n malletje. De enige die beweegt is Valken. Die krijgt dus ook de bal van Vurens. Vurens. Nou, die komt heel ver. Houtman staat te wachten om zijn tweede goal te maken. Maar Vurens doet het zelf. En zo is het 2-0. Ik kreeg de bal aan de rechterkant in de voeten. En ik ga binnendoor en met één of twee schuimbewegingen, dat weet ik al niet eens meer, kan ik vrij voor de keeper. En toen twijfelde ik nog tussen terugleggen op Peter bij de tweede paal. Maar de hoek was zo groot dat ik hem eigenlijk gewoon binnen kon schuiven. Dat was eigenlijk de eerste goede actie van jou in de wedstrijd, hè? Ja, dat was, ik dacht, na een minuut of 20. Ik had de drie ballen zo bij de tegenstander ingeleverd. En ik zat gewoon niet lekker. En bij die actie was in één keer alles weg. Niet dat ik daarna goed gespeeld heb, daar niet van, maar het was niet zo als de eerste 20 minuten. Gerald Sandel. Gemist door Hulshoff, de Nooier. Houtman is positie en Houtman scoort opnieuw. Het was een bal die op een gegeven moment bij Dennis terecht komt. Legt hem terug en ik kon hem net nog met een aardige draai binnenwerken. En dat is dan gewoon lekker meegenomen. Alleen we hadden uiteraard wat meer moeten maken, zeker in de tweede helft. Maar goed, dat is vol in de game. Je maakt dan toch weer de helft van de productie. Wat zeg je dan? Lange neus naar de trainer of niet? Ja, ik ben niet zo rancuneus hoor. De trainer heeft ook zelf gezegd in het begin van het seizoen, toen ik al wist dat ik op de bank zou terechtkomen. Hij zei, je hoeft je niet te bewijzen, ik weet wat je kan dit wel. Dus ja, wat moet je dan verder nog? Alleen maar, zoals vandaag, voor het eerst in de basis, alleen maar scherp zijn en het nog eens benadrukken. En dat gaat dan verder gelekken. Valken. Vertrouwen wil de bal. Nou, die stond staat bij het spel, dus ga maar door. Vurens. Geef nou Valken, joh! Goed, van de Berg. Nou, schiet maar eens. Uit de tweede lijn, dat kun je. Nou, dat was een goed advies. Een droge knal van Ron van de Berg. En eindelijk... De vuur zat op rechts de bal. Ik kom op, zeg maar. Ik krijg de bal aangespeeld en ik leg hem goed neer. En van een meter of 30 zie ik hem stijf in mijn nederhoek. Dat was niet verkeerd. Nee, kijk, met zulke ballen moet je natuurlijk geluk hebben. Een paar weken geleden tegen MVV zat hij precies in het kruis. En nu zat hij... in de benedenhoek en stel allebei natuurlijk. Bosveld. Arts. Bosveld heeft nog wel zin. En daar gaat hij erin. En het is een goal van der Gaag die hem in eigen doel tikt. En zo is hij 4-1 op Spangen. Dennis de Nooijer, wat gebeurde precies toen die rode kaart viel? Het was een verkeerde uitrap van de keeper. En die kwam toevallig aan mijn voet en ik wou voorbij Hulshoff greep die, geloof ik. En hij legde me gewoon neer en het was gewoon terecht dat hij rode kaart kreeg. Het was absoluut rood. Het was gewoon absoluut rood. Ik was er gewoon doorheen geweest. Dus of het gescoord had, dat weet je natuurlijk nooit. Maar hij legde me neer en het is mijn straf en dat is rood. Dan moeten jullie tegen 10 man spelen. Is dat nou moeilijk? Is 11 tegen juist 10? Ja, je gaat onbewust ga je wat makkelijker denken. Je laat eens een mannetje lopen en dat kon je de tweede helft wel goed merken. Maar ik speel liefst tegen 11 man en tegen 10 man, want die mannen gaan dan terugtrekken en dan wordt het steeds moeilijker. Tweede helft met die voorsprong was eigenlijk niet veel aan, maar wat dan telt is denk ik dat jullie toch doorgaan in de beker. Ja, het belangrijkste was voor ons als het doorging en hoe het ging. Kijk, eerst zelf hebben we wel redelijk gevoetbald en tweede helft was gewoon slecht. Maar we zijn gewoon een ronde door en dat telt toch op dit moment? Ja, we hadden in de rust afgesproken van kun je er bij wijze van spreken 9 maken, dan maak je er 9. Blijven het de 3, dan blijven het de 3. En het was eigenlijk ook zakelijk om de tegenstander niet sterker te maken door een slippertje na 10 minuten waardoor je op 3-1 komt. Gewoon lekker voetballen en proberen de bal het werk te laten doen. En als je dan eenmaal bezig bent, dan valt het vaak toch tegen. Iedereen gaat lopen door elkaar heen. En dan al voetbal je tegen 8 man, dan maak je die waarschijnlijk ook niet meer dan 1. Je probeert het wel, maar je gaat toch met een lichte onderschatting, denk ik, de tweede helft beginnen. En ik denk ook nog wel dat we nog genoeg goede kansen hebben gehad. Ik denk alleen dat we meer hadden moeten scoren.
Helaas was ik zelf ook bij betrokken een keer op die bal op de lat. Ik raak het niet echt lekker daarna nog eens een keer reflex van de keeper. Verder toch aardig wat, wat aanvallen gehad. Ik denk dat de mensen zich niet verveeld hebben, maar normaal gesproken had je 6-7 goals verschil moeten winnen eigenlijk. Je staat volgende week weer in de basis. Wat vind je daarvan? Ja, dat hoor ik. En ja, als je het puur bekijkt op prestaties, dan zou je zeggen, hij kan niet om je heen. Maar dat was in principe, dat gold in principe ook voor het seizoen. Want ik wil me niet op mijn borst drukken, maar ik bedoel op mijn borst slaan. Maar als je het, als je toch ziet wat ik de afgelopen 2 jaar dan toch in ieder geval heb ingelost, waar de mensen je toch voor inhuren. Dat is goals maakt. Een 2 keer topscore geweest. Nou, dan heb je daar toch al vandaan. Daar kunnen ze ook niet, op de grondtafel kunnen ze niet passeren. Maar je ziet het wat voor staat van de dienst die je ook hebt. Het blijft altijd toekomstgericht. Terugkijken heeft geen zin. Ja, dat is later leuk als je nog eens gestopt bent. Maar de mensen wachten altijd weer dat je productief blijft. Als ik nu een serie zou krijgen, als ik die mee mag doen tenminste, en dat zou helemaal niks zijn. Ja, dan staan ze misschien ook weer, ja, weet ik wat, haal die steen uit je schoenen, ik noem maar wat. Maar je bent fit genoeg om nog op erin te duwen dit jaar? Ja, je ziet, ik sta nog te springen, Luc. Ik ben nog fit.